Wat mij betreft zetten we met dit besluit een punt achter dit dossier. Moene de Meermin bij de zoekerij in Damwoord met zijn monumentale status houden. Na een lang proces en een soort spanning kwam het verlossende telefoontje. De Moene bloot een rijksmonument. Ja, je bent natuurlijk aan het besturen, de schroeven, het wie een boppenslag. Heel kwart slaan, de Moene, de Meermin, dat wie een rijksmonument, dat is een rijksmonument en het bloot een rijksmonument. Ja, dat is fantastisch nice. 2 lang had het bestuur Dwaande West om de status te behouden. En ook na een soort stiepe is haar doel uiteindelijk bereikt. Nou, dat was inderdaad een hele grote klus. Voor onszelf natuurlijk, we zijn vrijwilligers. Maar het jongen ook van de provincie, de gemeente. En we gaan natuurlijk ook een molenadviseur, die had je daar in Biestien. De Gijs van Reewijk. Nou, maar in al moest je de klus wel klaren. En want het ging in eerste instantie om de zienswijze zat het niet. Dus je kan ook zeggen, dat ben bezwieren. Maar goed, de gemeente die moest natuurlijk, en de provincie die moest natuurlijk ook adviezen ja. En of ze dit nou echt verwachten? Jelwijs de rit hebben we altijd zijn, nou, het is ongeveer 50-50. Maar toen we de harkzetting hoorn heen en toen hadden we dat advies op een rijtje heen, dacht ik, nou, dit kan wel eens keer de goede kant op gaan. En het hier echt te krijgen met hoe de provincie erin stier en de vragen die gesteld worden door de rijksdienst zelf. En toen kreeg ik al een beetje het gevoel, nou, het kan wel eens keer de goede kant op gaan.